Hoi allemaal, welkom bij Dapurnya Mevrouw, het kookkanaal waar ik lekkere recepten met je deel. Wil je nooit meer mijn recepten missen? Abonneer je dan zeker op mijn YouTube-kanaal en dat is gratis. Druk dan ook meteen op het belletje, want dan krijg je elke keer een notificatie als er een nieuwe video online komt. Snijd circa 300 gram Chinese kool in stukjes. Snijd daarna circa 125 gram wortel in schuine plakjes. Snijd dan 2 rawit pepers in stukjes. Deze is optioneel. Bak daarna 2 eieren. Voeg 2 tenen knoflook toe die fijn gesneden zijn. Bak deze totdat de knoflook geurig is. Voeg daarna de wortel toe en circa 400 ml kokend water. Kook deze totdat de wortel gaar is. Breng het op smaak met een halve blokje kippenbouillon, een halve theelepel zout, een kwart theelepel gemalen witte peper en 1 eetlepel vissaus. Doe dan het witte gedeelte van de kool erbij. Kook deze totdat het bijna gaar is. Voeg daarna het bladgedeelte van de kool en rawit pepers toe. Kook deze eventjes mee. Vergeet niet om te proeven en als het nodig is, kan je nog wat bouillon, zout en witte peper toevoegen naar smaak. Bedankt voor het kijken.